minuut afwerken, wat uren en uren kost. Ja, dat mag niet altijd dichtbij komen. Nee, denk dus, eraan, hè, want... Op afstand, hè. Maar Anita, we zijn hier in het beeldhouwatelier Arnestein. Zeg ik het goed? B-A-A? Ja, heel goed. Ja. Ja. Wat ben je hier nu aan doen? Want je bent met een vervelend klusje bezig? Nou ja, een beetje afwerken. Dit is een albast. Dus een soort steen is dat, hè, albast? Ja, albast is steen. En als de zon schijnt, dan schijnt die eigenlijk door die steen. Het is een hele kwetsbare steen. Dus als je er een kras op geeft, dan moet je weer polijsten om dat helemaal weg te krijgen. En nu? Er zitten zoveel lijnen in en dat moet ik allemaal netjes wegpoetsen. En aan de onderkant, daar ben ik eigenlijk niet mee bezig. Het is een konijntje, toch? Hè? Ja, het is, kijk, dat loopt... Paas... Bijna, het komt aardig overeen, hè, paashaas. En die komt dan helemaal los zo op hun steen te staan. En ben je die in opdracht aan het maken of nee, doe je dit nu voor de lol? Of, voor de lol. Ik maak in principe alles voor mezelf. En als ik iets verkoop, vind ik hartstikke leuk. Ja, want daar maak ik gelijk gebruik van. Is die straks te koop binnenkort? Kost ja, dat? Hoor, ja. Kost dat? Ja, ook. Oh, dat zeg ik. nog nader overeen te komen zouden dan allemaal. Maar wat ben jij aan het doen hier? Er wordt met regelmaat door mensen die beelden maken met was gewerkt. Dan maken ze een mal van een beeld wat ze gemaakt hebben en daar wordt was in gegoten. Die was... Als men daar niets meer mee doet, dan hergebruiken we die. Maar dat betekent wel dat we ze om moeten smelten. Ja, maar dit is dan hoe je het... Je krijgt het gewoon als je kijkt, stukken... Je hebt hier bijvoorbeeld... Maar dit zijn stukken die zijn van onze oud-collega, die kort geleden overleden is, van Marjan van Puivelde. De familie heeft gevraagd om die was op te komen halen. Beelden waren of kapot of... Dus gewoon een soort mal wat je nu vast hebt? Nee, dit is geen mal. Dit is in feite wat naar de bronschieter gaat. De bronschieter zet hier een coating omheen, een keramische coating zal ik maar zeggen, die spuiten ze er omheen. En ze kunnen daarin gieten. En die mal smelt eruit, die was. En uiteindelijk hou je dan het brons over. De adelaar van de kloof, daar hebben we het vorige keer ook over gehad. Ja. En die staat nu weer even hier te rusten. Maar had je daar nu ook niet een soort verhaal van omhulsels en... Dat is een heel ander systeem natuurlijk. Dat is een houten beeld, hè, die adelaar. Dat was het althans. Het houten beeld is eerst gemaakt en daarna, dat kun je daar zien, dat zijn ook stukken die er nog van over zijn, heeft men er lood omheen geklopt. Oh, dat was met lood, ja. En dan wordt het dichtgesoldeerd en dan heb je een houten beeld met lood, met een lode huid. Dat gaat heel lang mee. Maar in de jaren 90 ging het toch niet zo goed meer met dat ding. En toen heeft Anita van de gemeente de opdracht gekregen om daar een bronzen kopie van te maken. Het was voor de kloof te complex om hem in de publieke ruimte te hangen. Althans, dat vond een aannemer. Dus het eind van het liedje is dat ze hebben hem teruggehaald. Weer hier neergezet, dan staat hij in ieder geval veilig. Dit is hele harde was. En is was, want je hergebruikt het, maar is het ook... Dat lijkt me wel een product wat ook heel makkelijk gewoon zo is te verkrijgen. Of valt dat nog tegen met was? Wat ja, jullie... Het is zo te krijgen, dat is het probleem niet. Maar jullie hergebruiken het wel. Het is zonde om er geld aan uit te geven, ja? Om het zo maar te zeggen. Als je het gewoon kan hergebruiken. Ja, precies. Maar de weggooimaatschappij is... Maar ik zie wel wat meer. Hier heb je ook, dit zijn wel een soort mallen die ik hier zie. Ja, allemaal. Dit zijn mallen zoals die bijvoorbeeld bij een bronsgieter of bij een kunststofgieter of wat dan ook gemaakt wordt. Hier heb je een heel kleintje. Of gaat dit helemaal uit de losse pols? Lieve schat, dit is gewoon een stuk steen geweest. Ja. Gewoon een bol steen. Dus jij hebt een bol en dan begin je gewoon te hakken, te schuren, te... Ja, ik zie daar op een gegeven moment, ik teken dan op mijn steen, teken ik wat ik eruit wil. En dan... Het is gewoon één vieze bol en dan teken ik zie daar dit in en dat teken ik erop en dan ga ik eraan hakken. Totdat het precies wordt wat ik in mijn hoofd heb, want er is geen voorbeeld van of iets, maar een stenen beeld is altijd uniek. Maar hoe doe jij dat nou als je per ongeluk iets te veel hakt, of doe je dat nooit? Nou, dat gebeurt niet zo gek veel, maar het gebeurt wel. Of dat er een barst in de steen zit wat je overkomt. Dan gebeurt het dat er wel eens een stuk afgaat. Nou ja, dan moet je roeien met de riemen die je hebt. En dan ga je verder. En dan moet je idee iets veranderen in je beeld. Ja.
En over het algemeen, als dat hier gebeurt, er wordt iemand die slaat er een stuk af. Dat is paniek, logisch. Maar ik zeg altijd, het wordt in principe beter. Want je gaat van dat starre idee af en nu moet je heel creatief iets anders ervan maken. En vaak komt daar een hele leuke beweging of net even iets anders uit. Ik hou van steen, het is steen. Daar kun je van alles van verwachten. Het is soms ook, als je een steen gaat polijsten, ga je pas zien hoe een steen eruit ziet. Dat is heel verrassend. Het kan soms prachtige kleuren geven. Maar dan ben ik ook weer meteen benieuwd, heb je ook nog favoriete stenen? Want je kan natuurlijk van marmer tot zandstenen. Ja, ik werk in marmer en hardsteen. Dat gaat dan wel misschien niet zo vlug. Maar ik vind sowieso een leuke uitdaging in harde steen. Dat denk ik, krijg je wel klein. Ja, letterlijk. Echt waar. Ik vind dat heerlijk hakken. Ik vind hakken op zich altijd leuk. Dus of wat voor steen ook. Ik vind het altijd leuk. Het blijft mij verrassen. Altijd wat eruit komt. We zitten natuurlijk midden in de coronacrisis. Is dat voor jullie ook een crisis of valt het mee? Of hoe werkt dat hier? Ja, het is zeker in het principe is wel een crisis natuurlijk. Want de mensen kunnen hier nu niet werken. En de mensen die hier komen is ook hun lust en leven om hier te werken. En om lekker te werken. Maar al die mensen die nu hun tuin mooi aan het maken zijn, die kunnen ook gewoon prima een beeld kopen bij het BAA in Middelburg. Natuurlijk! Ja, ja. Dat is hartstikke leuk als afwerking. Ja, nee, dat is heel duidelijk. Dank je. Maar Peter de Jong hangt hier ook nog aan de muur. Is het overdreven als ik zeg dat van de 20e eeuw de grootste beeldhouwer van Middelburg was? Of ja. Ja, dat is hij gewoon, hè? Ja. Als je door de stad loopt, maakt niet uit in welke wijk staan beelden van. Ja, ja. Ik heb toen die er niet meer was, het atelier met Marjan van Puijvelde overgenomen. En toen zijn we naar hier toe gekomen. En waar zat dat eerst dan? Daar uit moest. Oké. In Middelburg. Waar nu CBK zit? Ja.